Toch, hier staan we.
dönür. Minik dönür. Aslında sığır az olmuyor. Ya sığır. Şurada çok iyi söylüyor değil mi? Bunun üzerine çok iyi söylüyor. Never rolled such a clatter I sprang from my bed to see what was the matter. Way to the window I flew like a flash and tore open the shutters, threw open the sash. And then turned with a jerk and laying a finger aside of his nose and giving a nod, up the chimney he rose. He sprang to his sleigh, to his team gave a whistle, and away they all flew like the down of a thistle. Did you know that Santa Claus has a face with the nicest grin? The jolly old man is fantastic.
Ja. Jawel, 5-2, 5-32. Nou, wij gaan. Met Richard, ik wil wel in. Leiding Suriname voor de railkraan over. De railkraan is op spoor 17 gearriveerd en gaat hier het spoor uit. Ik kan eventueel zorgen dat de stoomblok naar 18 kan komen om de kantenwagen neer te zetten. Over. Nou, op 17 uur het spoor. Als jij inderdaad op in 18 uur rijden kunt bijten, dan kan de zon door jullie aan nog. Ja, misschien wat gemakkelijker, hè? Net doet niemand zo. Prima.
Ja. Ja, dit moet je kopen inderdaad. Ja. Doe jij maar gewoon je werk. Waarheid. Ik had Roderick ook al post gegeven. Die zegt je net. Er staat wel erg weinig bonnen in. Wat? Post. De afgewezen. Dat is benieuwd hoeveel we hebben gedronken.
dat de mensen van de brouwerij terugkwamen. Dat was heel snel. Hier post 2 van Machinist Railbus, over. Hier de Machinist Railbus, zeg maar over. Ze zijn hier aan het vliegen met een drone en ook met een groot drone met daaraan een kerstboom. Dus als je die ziet rondvliegen, schrik vooral niet, over. Oké, ik hou rekening met een vliegende kerstboom en ik zal er niet van schrikken nu ik ervan dronken ben. Dankjewel. Vliegende kerstboom, ik denk dat we het nu krijgen. Waar zie je? Vliegende kerstboom dus. Is dat bevroeid en of heb ik het goed gehoord? Nee, je bent het hallucineren. Oh, volgens mij is er achter mij een vliegende kerstboom. Ik ben nou deze niet voor. Oh god. Dat past niet. Waar staat Conrad dan? Conrad die staat waarschijnlijk bij 52 nu. Dus